Buenas noches, danke para conosco awe den noticia kla live mi number ta titolo clay contento come timo mas awe manema pisabo bia passa mi te contento di ting awe nos invitado hope tempo te busquele e por fin mi logra hier in studio persona hope conosci den ramo di enseñanza di Aruba e tambe di región di Caribe. Su nombre está Dr. Paula Kibbelar, es un educador, entre otros. Está hace investigación científica de enseñanza y mucho más. Nosotros conversamos con él mitad papimento en holandés. Me queremos bomini na papimento. Paula Kibbelar, dank je voor het konos de noticia klaar live. Masha, dank je Tito voor je invitatie. I was looking forward to it. Bedankt voor de uitnodiging en dit is de tweede keer. Oké. Nós estamos conversando com ele na holandês, ora que tema tá uno basta vamos poner de peso e me gusta se sei para com pessoa tá mais bom tem idioma para por explicações nós estudamos no rei e me saco abo não tem nenhum problema de papia idioma de holandês nós estudamos para 4 idiomas e me tem vários programas acaba como tá se sei nós tem caso aqui a primeira pergunta, sin embargo, no se tiene capa del programa Hope te va pasar, pero por no bawaque de Corán recientemente la clase, pero nuestro punto Hope simple, la pregunta está, ¿quién está Paula Kibbelar? Entonces, la persona puede decir dos cosas. E poi vai explica de parte personal de je, e poi papia parte profissional de je, of por combinar aan dos, je hebt the best of both worlds. Dus waarom ik moet heel snel even, wie is Paula Kibbelar? Dan is het antwoord. Ja, wie is Paula Kibbelar? Dat is een goede vraag, Tito. Oké. Het antwoord is? Paula is al 16 jaar op Aruba, bijna 16 jaar op Aruba. Ik ben aangetrokken door de overheid hier 16 jaar geleden om voor de universiteit te werken. Nu werk ik voor het IPA in het hoger onderwijs op allerlei niveaus. Ik kom zelf uit Curaçao, geboren Nasina Dushikoshao. Curaçaose krijg je het niet voor wat betreft mijn beide ouders, maar wel opgegroeid in Nederland. Okay. En ik ben een sociaal wetenschapper, onderzoeker en docent. In het hoger onderwijs in Nederland en op Curaçao. Oké, duidelijk. Me está conversando con él Bico recientemente él hace un otro con más personas acerca a crear una investigación o a dirigir conducir uma investigação, follow-up de algo que nós acaba nós, porque a terceira programa acaba a primeira parte, na segunda 2 partes, e de 4 de 6, met ele de nosso programa. Senhor Kibbelar, het gaat over de studie over kwaliteit van Arubaanse jeugd, in opdracht van de regering. Dit is zoals ik zei niet de eerste rapport, maar een follow-up. En mijn vraag is, de eerste was een paar jaar geleden. Nu zijn we in 2025. Waarom nu? We zijn jaren geleden, bijna 8 jaar geleden, met een pilot begonnen. Eigenlijk vanuit het idee dat er weinig onderzoek was gedaan naar jongeren. Naar de quality of life. Naar hoe zij zelf, jongeren tussen 10 en 14 jaar, hun leven ervaren. We hebben het over de toekomstige generatie van onze communities. En we hebben dat toen eigenlijk uit eigen zak opgepakt, gefinancierd, maar wel in natura zijn we begeleid door de toenmalige ministers. Toen kwam er COVID. We hebben het rapport 2020 aan de toenmalige minister van Onderwijs overhandigd. Een pilot bestond uit 11 scholen die geselecteerd zijn. Ongeveer 1000 leerlingetjes. Ongeveer 45 schoolprofessionals. En hebben we gevraagd op het gebied, levensgebieden van school, de buurt, de barrio, de thuissituatie en de well-being, hoe zij dat nu ervaren. Dat was eigenlijk een soort oriënterende pilot. En toen we dat overhandigden aan de toenmalige minister van Onderwijs, die zei, ja, maar dit is eigenlijk pre-COVID. We hadden de data verzameld in 2019. Februari 2020 kwam COVID en we overhandigden het in november en zei, we weten nu al dat door COVID er heel veel grote verschillen zullen zijn. Jullie moeten eigenlijk een post-COVID doen als dit voorbij is, als die pandemie voorbij is. Maar ja, we zaten midden in een pandemie.
We hebben toen een artikel geschreven en toen kwam op een gegeven moment een nieuwe regering. Okay. We hebben een presentatie gegeven aan de nieuwe minister van Onderwijs en de nieuwe minister van Sociale Zaken en Justitie. En die zeiden meteen, wat hebben jullie nodig om de follow-up te doen? Meteen, na de presentatie. En we waren helemaal, dus Annemarie Slotboom en Jan Hendricks, mijn collega's uit Amsterdam, die waren helemaal amazed. En toen zeiden we willen post-COVID, willen we weten wat er gebeurt met onze jongeren, maar nu nationaal. Niet een paar scholen, een paar barrios, maar we willen nationaal een peiling hebben hoe het met onze jeugd gaat. En we willen dat er specifiek gevraagd wordt over de mental health, de mentale gezondheid. Okay. Wereldwijd was dat toen al duidelijk, dat door de pandemie, door de COVID-situatie. Dus het was de vraag van de regering om het opnieuw te doen. Maar het kwam van jullie kant om het te hebben over mental... Nee. De overheid heeft heel specifiek aangegeven dat zij absoluut een extra kolom of een extra topic wilde hebben. En dat was de mental health. Dat betekende heel concreet dat we 10 extra vragen moesten formuleren. Dus onder begeleiding van experts, psychologen en psychiaters. Om te kijken of dat erbij kon. We hadden al 70 enquêtevragen voor de kindertjes. Dat is te veel. Okay. Ik word zelf al moe na 10 enquêtevragen als ik dat bij Google krijg. Okay. 70 hadden ze bij de pilot al voor zich. Met 10 extra waren dat een kleine 82 vragen. Okay. En die extra 10 of 12 vragen die hadden alleen maar te maken met... zijn ze gelukkig, zijn ze verdrietig, waarom zijn ze geïrriteerd of nerveus? En om na te gaan hoe zij zelf hun sociaal-emotionele situatie inschatten. We hebben toen die vragen moeten formuleren. We hebben dat was een extra opdracht. Dus dat was iets wat moest. Okay. Wilden we dat nationaal afnemen, dan moesten we van de opdrachtgevers minimaal 10 extra vragen erbij voegen over mental health. We hebben dus die 4 topics die we hadden, hebben we moeten splitsen. Die well-being werd op een gegeven moment physical well-being en mental well-being. Mm-hmm. Op die manier hebben we dat toen aangepakt. En we hebben alle vragen herzien. En we hebben dus ook de schoolprofessionals dezelfde vragen gesteld, maar voor de interviews, zoals we nu hier zitten. En we hebben voor het eerst in deze follow-up ouders erbij betrokken. Je zegt in het begin al wij. Je noemde ook al 2, 3 namen. Dus het is niet alleen Paula Kibbelaar, maar het is ook andere mensen. Ja. Die het allemaal samen hebben gedaan. Ja. Vertel me even daarover. Ja, bedankt voor deze reminder. We zijn natuurlijk een team. Iets groots als een nationaal onderzoek doen, dat kan je niet alleen. Natuurlijk vanuit het instituut IPA in samenwerking met de ministeries, maar ook met de Universiteit van Aruba en de VU, de Vrije Universiteit van in Amsterdam, waar professor Annemarie Slotboom aan gevestigd is. En Jan Hendricks, zowel aan de Universiteit van Amsterdam als de Vrije Universiteit van Amsterdam. Hij is een jeugdpsycholoog, het zijn beide jeugdpsychologen, die dus heel veel ervaring hebben en gerenommeerd zijn onderzoek te doen naar jongeren. En dan Annemarie vooral naar meisjes en Jan vooral naar jongens. Okay. Het rapport is 2023, we zitten vandaag in 2025. 71 pagina's. 116 totaal, inclusief de enquêtes en andere informatie. Maar we zitten al in 2025, al 2 jaar verder. Het heeft 2 jaar geduurd. Is het niet lang voor zo'n rapport om het uit te brengen? Je zou bijna denken, het is nu bijna al outdated als je het nu pas brengt. Ja, we hebben 2021 hebben we die presentatie gehouden. De ministers waren meteen bereid om een follow-up aan te geven met een extra opdracht. En dat was in 2022 moesten we wachten op het geld. Het was heel duidelijk dat in ieder geval ik werd aangesproken omdat ik hier werkzaam ben en woonachtig ben. En ik had ook als randvoorwaarde, dat willen we wel doen, maar daar moeten we voor betaald worden. Wij zijn gewoon docenten, professoren. Dit keer wel. Ja, precies. Okay. Dus ik had zoiets, dat gaan we niet doen zonder geld. Voordat omdat het een nieuw kabinet was, geregeld was en ook geaccepteerd voor het budget wat we indienden, waren we een klein jaar verder. We hebben vanaf april tot juli 2023 het veldwerk afgenomen. We hebben alle scholen, kleine 47 scholen,
kleine 2500 leerlingetjes, dus tussen 10 en 14 jaar oud, 5e en 6e klasses en SPO-leerlingen. Dat is nogal wat om dat gepland te krijgen. En mede door de facilitering van directie onderwijs konden we dat dan ook doen. De eerste voorlopige presentatie hebben we in november 2023 gegeven aan de opdrachtgevers. En toen begon het schrijfproces van het rapport. Dat was af in september 2024. En toen viel het kabinet. Okay. Moesten we wachten. Okay. En dat heeft, dus het is niet alleen dat heel veel tijd, maar dus er zijn heel veel factoren. Er is een goede reden waarom dit zo gedaan is. Het kabinet viel, veel dingen moesten we wachten. Het schrijfproces was ook natuurlijk zoeken tussen al dat. Maar mijn vraag is dan, de inhoud is niet verouderd. Het inhoud is nog steeds geldig. Het is nog steeds actueel, het is nog steeds relevant. En het is, binnen 1 jaar is het wel opgeleverd. Dus we hebben dus de data verzameld in 2023 en we hebben het meteen in eind 2023 al gepresenteerd. Okay. Er zijn niet wezenlijk zoveel veranderingen. Okay. En ook de omvang van de leerlingetjes, van de pupillen, van de schoolprofessionals en nu van de ouders is zodanig. Je hebt bij het onderzoek doen heb je een saturatiepunt op een gegeven moment en dan weet je wel deze data, dat is ook oké. En er hoeft ook niet meer mensen geïnterviewd te worden. En het hoeft ook niet zo te zijn dat het verouderd is. Over een paar jaar. Je noemt kleine 2500 mensen en de kinderen... Leerlingetjes tussen 10 en 14. Ja. Dat is volgens mij een hele moeilijke leeftijd. Hoe makkelijk was het om met hun te kunnen praten en dat ze inderdaad met informatie kwamen die hoe zeg je dat, behulpzaam was? Nou, het onderzoek zelf, de dataverzameling was een mixed method, zoals ik dat dan noem, of zoals we dat noemen in onderzoek doen. Zowel kwantitatief als kwalitatief. Kwantitatief is survey, dat zie je dan meteen terug via grafieken of figuren of tabellen. En kwalitatief zijn interviews. Dat kan je alleen met citaten of met literatuurbronnen dan doen. En we hebben de focusgroepsessies, de groepsinterviews met de ouders. Die tweeledige benadering hebben we toegepast. En bij de surveys hebben we in samenwerking met CBS en Futura hebben we tablets gekregen om via een hele kindvriendelijke software de vragen zodanig erin te zetten dat ze dat meteen konden aanvinken. In het Nederlands, in het Papiamento, in het Spaans en in het Engels. Geen taalbarrière dus? Nee, alles is vertaald door onze collega Gregory Goedgedrag van het IPA, die alles weet van talen. En we hebben die kindertjes dus losgelaten op die tablets. We waren er zelf bij. Dus een collega van mij, 2 collega's van mij, degene die het allemaal organiseerde. De ICT, een mediaman van het IPA. En dus de ex-secretaresse van het IPA. En dat was confronterend. Vooral de vragen over mental health hebben wij toch wel ervaren als soms heel confronterend, heel emotioneel. We moesten erbij zijn. Wat doe je confronterend? Kindertjes begonnen te huilen, reageerden ook emotioneel op sommige vragen, waardoor we wisten het zit goed. De vragen zijn goed geformuleerd. Maar eigenlijk hadden sommige schoolbesturen ook gevraagd of een sociaal-maatschappelijk werker erbij kon zijn. Dat kon niet altijd. Er zijn veel te weinig sociaal-maatschappelijk werkers. We moesten dat zelf doen, ook vanwege onze planning. En dat heeft mij geraakt, Tito. Je zei net, het heeft gewerkt, het functioneerde. De vragen waren goed onder mensen die huilden. Maar mijn vraag is, aan de hand van hun antwoorden en hun reactie, was er iets schokkerend te worden gekomen van jullie zeiden, wauw, dit hadden we echt niet verwacht dat we zouden horen van deze kinderen? Nou ja, alles is anoniem. Het gaat ons niet om de naam van het kindje. Het gaat er natuurlijk om dat wij de data kunnen analyseren op bepaalde thema's. Maar anoniem of niet, het kan wel schokkerend zijn van, wauw. Ja. Was het? Ja. Het was. We moesten dat soms begeleiden. Soms wilde een kindje dat niet afmaken. Een leerlingetje wilde de enquête niet afmaken. Het was te veel. We moesten soms, collega's van mij moesten er in Papiamento of in Spaans het verder begeleiden. Dat kwam veel dichterbij dan in het Engels of Nederlands op de meeste scholen. En ook bepaalde vragen over de thuissituatie, de situatie met de ouders of met de leerkracht.
veroorzaakte soms ook emoties. En soms was het juist, waren ze heel snel klaar. Waren ze blij dat ze de enquête hadden kunnen invullen. En soms kwam dat met emotionele reacties. Okay. Ja. Muito papiando com Dr. Paula Queblar, com o Equador, tema sumamente interessante, mas no momento está escutando roupa informação de encuesta, uma investigação com mais de 2 minutos. Me quero recordar para conhecer que vocês têm mais perguntas para o Dr. Queblar. Welcome snack, situado na sala de status, casa comercial, tour dia, 7 dias para semana, 6 horas da manhã, até 2 horas da tarde, de luna para sábado, de domingo, de 6 horas para 2 horas menos. Semi, Sonja e Beatriz têm o bolso com um sorriso arriba na cara, tour dia dentro da sala de estrada. Mainta desayuno, merdia suculento almuerzo, piscina abo, que dá bom alimentar, nesta situação, pues, dentro da sala de estrada. Conversando com o Dr. Paula Queblar, uma entrevista com informação sumamente valiosa. Ik had het net in het begin over een bepaald thema, mental health, maar er waren meerdere. In het rapport dat ik heb gekend, heel veel stel, las ik minstens 4 thema's. Wat waren die thema's specifiek? Ja, we hebben dus op basis van wat we al in de pilot hadden onderzocht, hebben we dezelfde thema's eigenlijk aangehouden voor deze follow-up, post-COVID. Dat is allereerst de schoolcontext. Wat is het curriculum van de school? Waar staat de school voor? Onder welk schoolbestuur valt die school? Wat is de sfeer van de school? Wat zeggen de leerkrachten? Hoe vinden de ouders het? Hoe vinden de kindertjes de school? En dat is natuurlijk heel belangrijk, want ik werk voor het IPA. IPA is toch het onderwijsinstituut voor land Aruba. En vanuit dat perspectief hebben we ook dit onderzoek kunnen doen. Omdat er nog heel weinig data echt voorhanden is recentelijk over wat is het schoolgebeuren op het eiland. Het tweede thema is de barrio of de buurt, de wijk, het district waar de school staat of waar dat kindje of waar die familie of dat gezin woont. En dan vraag je de kinderen erover? Ja. Okay. Er zijn ontzettend veel. Dus voor mij, van huis uit ben ik antropoloog. Het was een antropologische ontdekking om Aruba op deze manier te leren kennen. Ik dacht toen ik hier aankwam 16 jaar geleden, oh, het is klein en het is huge. En elk district heeft een eigen cultuur, heeft een eigen context. En dus ook de scholen hebben hun eigen geschiedenis. Dus of je in een San Nicolaas staat, of je staat in Oranje staat, of je staat in Paradera of in Savaneta, dat heeft een couleur lokaal. Wat betekent dat voor de geschiedenis van de familie, van het gezin, van de school? Wat voor middelen heeft die school? Wat is de reputatie van zo'n school? Wat is ook de geschiedenis en reputatie van zo'n wijk of barrio? Dat neemt dat kind mee. Dat neemt zo'n school mee. En het is enorm rijk. Heel leerzaam en interessant. Maar ook heel erg sturend naar wat de kansen zijn en de mogelijkheden van zo'n kind. Okay. En dan de thuissituatie. Okay. De thuissituatie, de familiesituatie, dat was sowieso al een highlight. Dat is vaak binnen de pedagogiek wordt dat naar de sociale kant geschoven. Maar dat is binnen COVID, tijdens de COVID-situatie, absoluut cruciaal geweest. De lockdown heeft natuurlijk heel veel financiële stress opgeleverd voor heel veel huishoudens. De huishoudtypes waar kindertjes vandaan komen varieert enorm. Van de meest traditionele tweeverdienersmodel tot eenouderhuishoudens waar een migrantenmoeder 2-3 jobs moet juggelen om zich staande te houden. Nou, die range, dat zie je dus enorm. En daar moeten de leerkrachten, daar moeten de schoolbesturen ook een visie over hebben en hebben ook ervaring daarmee. Maar dat kindje ook. Dus kinderen vanuit veel migrantenhuishoudens waar de ouders laat thuiskomen misschien. En dan wacht dat kindje bij de buren of elders totdat de ouders of de moeder thuis komt. Dat heeft een impact, ook op zijn mentale vitaliteit. Dus vermoeid 's ochtends, heeft weinig geslapen of laat gegeten. En last but not least, de well-being, wat tijdens de pilot eigenlijk betekende de physical health, de fysieke gezondheid, obesitas, mondzorg,
bril- of oogtesten. De bus van Ibiza die langs komt sporten. Dat is dus nu gesplitst in mental health. Heel specifiek de opdracht van de opdrachtgevers. Dat moest. En de mental health. Dus hoe voelen ze zich? Hoe uitzicht dat? Waarom voelen ze zich op een bepaalde manier? Nou, dat waren de 4 thema's. En vanuit die 4 thema's hebben we dus surveyvragen geformuleerd voor de kindertjes in de 4 talen. We hebben de interviewvragen geformuleerd voor de school professionals. Die bestonden uit de directeur, de schoolmaatschappelijk werker en de interne begeleider. Minimaal 2, maximaal 4. En we hebben aan de hand van die 4 thema's hebben we de ouders in de focusgroepsessies of in de groepsessies uit alle 6 districten. Er zijn er 8, maar we hebben het bij 6 gehouden, de hele discussie. Hebben we dus discussiestellingen, hun op discussiestellingen laten reageren. Dat is een discussiestelling? We poneren iets van de schoolcontext is verouderd. Of de thuissituatie is goed. Is dat zo of niet? Wat vind je daarvan? Okay. Dus gewoon een discussie om het gesprek te stimuleren, te prikkelen. En dan minimaal 4 ouders, maximaal 8 tot 10 ouders bij directie onderwijs. Maand juni 2023, 2 keer per week 's avonds van 7 uur tot 10 uur 's avonds. En dat waren de meest fantastische sessies. Komen ze zelf opdagen? Was het moeilijk om hun daar te kunnen krijgen? Nou, nee. Of kwamen ze vrijwillig? Ja. Of kwamen ze onder dwang? Nee, ze zijn uitgenodigd. De ouders die kwamen waren geïnteresseerde ouders. Het waren ook ouders die op de netvlies stonden van de schooldirecties natuurlijk. Die ook bereid waren om hun avond op te offeren om hierover te praten. Maar het viel ons, we moesten dat met studenten van de Universiteit van Aruba. Die hebben dat allemaal ingepland. Dat is niet niks. Om dus per district de scholen na te gaan en kijken welke ouders tijd hebben om 's avonds hierover te praten. Maar tot onze verbazing waren er heel veel ouders die na het werk nog de energie hadden om hierover te praten. Want ze zijn een vergeten groep. En er waren best wel veel frustraties. Ze moesten hun ei kwijt. Ja. Ja, en dat was een eye-opener. We hadden het gewoon casually erbij gedaan. Van, onze feedback op de pilot was, waarom hebben die ouders niet meegenomen? En toen dacht ik, laten we die ouders meenemen. En dan 4 focusgroepsessies doen. Maar dat was eigenlijk de eye-opener van deze follow-up. Dat er veel meer geluisterd moet worden naar de ouders. Die hebben ook hun ervaring met de schoolbesturen, met al die 4 thema's. En dat was eigenlijk een hele goede added value voor onze data. Een van mijn vragen was ook trouwens dat het interessant was dat dit keer de ouders werden ondervraagd of gevraagd. En de vraag is dan, wat was hier de belangrijkste conclusie die jullie kregen uit de ouders zelf? Nou ja, wat mij opviel is dat ze natuurlijk opgelucht waren dat ze hun ei kwijt konden, zoals je dat zei. Eindelijk werd er naar hun geluisterd. We hebben dat ook meteen aan de opdrachtgevers verteld na het veldwerk. En toen hadden ze zoiets, kunnen jullie niet dit opnieuw doen, maar dan gaan jullie de barrios in. Want nu moesten zij ook direct naar onze locatie komen. Okay. Dat vergt nogal wat van sommige ouders. Okay. En dat hadden we ook genoteerd. En toen zeiden ze, gaan jullie nu de barrios in? Wij faciliteren een extra periode. En dan ga je de ouders die niet misschien de middelen hebben om 's avonds te komen, daar opzoeken. Dan hoor je nog meer. En toen zeiden we van, we zitten op een tijd en we hebben een budget. Dus we werden toen een beetje zo van, dit is al te veel. Maar het is wel zo dat de ouders toch wel heel veel te zeggen hebben over de school. Over het schoolbestuur. Ik ben natuurlijk voorzichtig, want het staat eigenlijk allemaal in het rapport. Er is duidelijk verschil in beleid ten aanzien van sommige schoolbesturen en hoe ze omgaan met de ouders. En dat stoort de ouders vaak. Aha. Okay. Ook de aandacht die leerkrachten kunnen opbrengen om met ouders te praten over hun kind. Niet iedere ouder voelt zich gezien, gehoord. Er is een speciale groep, de migrantenouders, die vaak een andere taal spreken. Op Aruba is dat Spaans. Die dan toch het gevoel hebben of krijgen dat ze niet serieus genomen worden of dat dat niet meegenomen wordt. Dus die onzichtbaarheid is er bij een paar. Terwijl tegelijkertijd juist vanuit die groep een grote mores is, een grote achting is voor het onderwijs.
En dus er is een soort ambivalente relatie naar het onderwijs. Ze stimuleren hun kinderen juist om binnen dit systeem te scoren, om het goed te doen. Maar ze worden niet altijd goed opgevangen of begeleid in het proces van het leerproces van het kind. En ja, en toch wel kritische feedback of constructieve feedback moet ik zeggen naar het curriculum. Ouders vonden dat het is niet dat het stilstaat, maar het gaat niet. Het curriculum of het lesaanbod kan progressiever, kan binnen de context van Aruba beter worden aangeboden. Men vindt dat sommige dingen verouderd zijn. Sommige scholen zien er prachtig uit, hebben de middelen of ook de ouders die helpen. En andere scholen hebben dat niet. Okay. En dat verschil is groot. Je zei net over die ouders die niet de goede woorden hadden voor de scholen. En dat klopt met wat ook ik gescand heb bij je onderzoek. Van dat de kinderen ook zeggen dat de scholen volgens de kinderen een onvoldoende krijgen. Dus qua hoe de scholen in elkaar zitten. Dus die observatie van de ouders en de kinderen kloppen dus. Er is een synergie daarmee. Ja. We hebben, omdat ik al had aangegeven, Tito, dat we een tweeledige methodologische benadering hadden. De kwantitatieve survey van de kindertjes, dat werd eigenlijk echt gecoördineerd door mijn collega's in Amsterdam, VU. Dus dat kwantitatieve deel, dat is ook door hun geanalyseerd. Dat kwalitatieve deel, dat is gecoördineerd door mij met mijn collega's op het IPA. De interviews en de focusgroepsessies. En je ziet dus dat inderdaad de kindertjes uit de survey, en het is enorm veel materiaal, berg van empirisch materiaal. Dat moest geanalyseerd worden, dat de kindertjes zich kritisch uitlaten over hoe ze zich voelen op school. Terwijl de school professionals, de directie of de leerkrachten terughoudend zijn. Ja, maar eigenlijk ook echt benadrukken dat ze enorm, en dat doen ze ook, hard werken om de school de tweede thuis te laten zijn van dat kind. Dat weten ze. Ze weten vaak de thuissituatie van de kindertjes. En ze proberen de school gezellig te maken, excursies, leuk aan te kleden. Maar het is dus niet zo dat they are on one page. Okay. Dus de kindertjes ervaren dat toch iets anders dan wat die schoolprofessionals ervaren. En ook de ouders zijn kritisch over wat ze soms zien of wat hun kinderen hun vertellen na school. En dat is niet altijd even leuk, want we hebben natuurlijk ook gezien hoe hard er gewerkt wordt van leerkrachten op scholen. En dat het bijna een roeping is van de leerkrachten en de directies om dus daar te staan en volle klassen te hebben en de kindertjes te begeleiden. Dat is niet niks. Dat is mijn laatste vraag aan u stellen, want we zijn aan het eind van het programma. Oh my gosh. Ja, het gaat heel snel. Time flies when you're having fun, so you say. Je zei in het begin, de regering wil specifiek een mental health approach hebben. Hebben ze ook gezegd waarom ze zo specifiek dit erin wilden hebben? Ik denk dat ze dus via hun instanties, of het nou Huntu was of Respaldo, het was toen een enorme wachtlijst. Dat is een goede bron van informatie. Dus. Ja, dat er dus problemen waren. Er waren problemen. Ze wilden inventariseren wat precies die problemen zijn, om daar op een adequate manier tegemoet te komen. En dat betekent nu heel concreet, wat we ook als aanbeveling hebben geschreven, meer maatschappelijk werkers in scholen, zorgcoördinatoren en ook ruimte creëren om die sociaal-emotionele uitdagingen of problematiek, om die te zien. Okay. Want het is nogal wat. Dat is mijn laatste vraag. Dus je hebt nu een berg van informatie, heel veel materiaal, heel veel papier. Wat nu? Wat gebeurt er nu met deze informatie? Behalve dat we nu heel veel informatie hebben. De regering heeft nu deze informatie in handen. Wat gaat er nu moeten gebeuren? Uitvoeren of gewoon nazetten en iets anders gaan doen? Wat gebeurt er nu met jullie? Nou, de bedoeling was, als ik het goed had begrepen, dat er dus nu, en dat is ook een van onze aanbevelingen geweest, dat het ingebed wordt in de begroting. En dat bijvoorbeeld 2-jaarlijks of 3-jaarlijks weer een peiling komt, om dat te checken wat er gaande is. Dat er evidence-based policies nu worden uitgestippeld en uitgekristalliseerd. Dat is ook op verzoek van Den Haag. Er moeten meer data, meer onderzoek gedaan worden op dat beleid
actueel en relevant blijft. En we willen heel erg graag, natuurlijk gaan we het dissemineren, we gaan presenteren, het begint nu allemaal. De media-aandacht is geweldig geweest, maar we moeten ook presenteren. We willen graag ook een verbintenis met het Koninklijk Huis, omdat koningin Maxima erevoorzitter is van Stichting Mind Us. Ze heeft zelf natuurlijk dat meegemaakt. Dus we willen graag kijken of dat Aruba-huis is daarmee bezig. We willen dat eigenlijk mental health uit de taboesfeer wordt gehaald. Dat alle consequenties of gevolgen van mental health, dat bespreekbaar wordt gemaakt. En dat we zorgen dat de toekomstige generatie, de jeugd van Aruba, een gezonde toekomst, een fatsoenlijke toekomst tegemoet kan gaan. En op dit moment is dat niet voor iedereen. Duidelijk, dus ze moeten dit implementeren aan de ene kant. Ja. En aan de andere kant zorgen dat er meer van deze soorten onderzoeken komen, zodat de kwaliteit op peil blijft en dat mensen de goede richting opgaan. Dus tweedelig, eentje uitvoeren en de andere doorgaan met meer informatie. Ja, en heel concreet, zorgverleners, zorgcoördinatoren, maatschappelijk werkers aanstellen, inventariseren waar het waar het vastloopt en zorgen dat al de aanbevelingen die we hebben gedaan vanuit al die onderzoeksgroepen, dat die one way or the other financieel ingebed worden, zodat we doen dit, het was nogal een klus. We willen heel graag dat dit natuurlijk ook echt handen en voeten krijgt. Paula Kibelaar, Masha dankie. Hele goede informatie van jullie kant. En het is duidelijk dat er heel veel werk aan de winkel zit. En dat men gewoon heel hard moet gaan werken. Paboko a informação, hope informação valioso abindilanti avenoci. Me saco boa compreender tudo palavra que não sabia, o que o senhor Dr. Kibelaar apresentar. Costa nota mostra boa maneira que tá e pensei não abinta assim não trabalho, mas percurar para melhoração door die estan comesta se dan a informação nós estamos dando boa informação usar de forma responsável e assim nós muito invitável para o seguinte programa mais mevrouw Kibelaar mas dankie bedankt voor het hier zijn en nog heel veel dank voor de uitnodiging Tito. Het is fantastisch dat we hier onze bevindingen kunnen bespreken. Mas dank. Dankjewel. Agora aqui, esse está meu programa. Quero agradecer imensamente de coração na nome de minha casa comercial. Está Welcome Snack, situado na Salstraat. Invitando-vos para nosso próximo programa com outro Simão chamar. Se tu gosta bom, tem o diretor de compra, que também papiriba efeito não, que também tem com Merca e Aruba, riba e tarifa não, que Donald Trump também inclui. Proximamente, de parte comercial com essa aqui também afeta Aruba, batendo recentemente do Cuba, ou de parte de comerciante, o senhor Hubert Dex também está no programa. Por aqui, passa feliz noite, bom fim de semana, até depois.